Leren hoe je een containerskip van meer dan 100 meter besturen kennen. Dat hoeft net dagelijks in het echt, dat kan op deze simulator. Hij stiert op de Maritieme Academie in Haas. In de binnenveert is werk genoeg en je kan er goed vertjennen. Dus kom maar op. Mensen moeten gewoon weten wat een prachtig vak het is. En hoe goed de werkgelegenheid is. En wat een geweldige mogelijkheden er binnen. Diensthouding in de Alfa. Marte Hogenhuis weet het zeker. Zij wil kapitein op een schip worden. Ze komt van de Oude Diek, boven Sint-Jabek. En had de skippersopleiding in Haas nou haast klaar. Ja, het is echt mijn ding. Ik vind varen echt hartstikke leuk. Ik zit dan ook op een containerskip, de RNL, en daar heb ik het echt heel erg naar mijn zin. Het is echt superleuk. En waarom dan? Ja, ik weet niet. Varen zit in mijn genen en dat heb ik altijd leuk gevonden. Altijd met de bootjes varen zo. En ja, nou gewoon varen. Dat is echt, het is mijn lust in mijn leven. Nou is het zaak om meer ben enthousiast te krijgen voor het vak. En dat betekent dus meer bekendheid aan om de opleiding in Haas. Ik denk door toch ze te benaderen op een legere squallen, dat is heel wichtig. Toch ze via de social media erop te wijzen dat het een prachtig beroep is. Wat elsen niet in het waan kan, vrouwen, mannen, dat maakt het net uit. En de goede verdiensten en werkgelegenheidsmogelijkheden.